Ja, en weg zijn ze. De Hendrik. En weg zijn ze. En wie pakt hier? Honderden. En dat is Van Borgen, B. Kloekstra. B. Kloekstra van Borgen, die ging hier als eerste. En we hebben ook al de eerste in het water. De eerste ligt in de sloot. We kijken even, ja, dat is... Bij ons in Suameer. Een prachtig mooie klasse, een opstapklasse. En het is een weg zijn de dames. Het is hier 217. Anneke van der Duim. Anneke van der Duim, als eerste over start-finish hier. Samen met 532. En dat is Meijer van Rottevolle. Meijer van Rottevolle op de tweede plaats. Anneke van der Duim.